Wie zijn die Berbers die volgens de Antwerpse burgemeester Bart de Wever een gesloten gemeenschap vormen, vatbaar voor radicalisme en altijd klaar om racisme te gebruiken als excuus voor persoonlijk falen? In een reeks van 5 afleveringen proberen we daar duidelijkheid over te krijgen. Hoeveel Berbers en hoeveel Marokkanen leven er in Limburg? Hoeveel zijn er werkloos? En zitten er echt zoveel Marokkanen in de gevangenis als beweerd wordt? Op zoek naar antwoorden in de Marokkaanse moskee van Genk. We zijn voor het laatste avondgebed in de Hassan Ebno Thabit moskee in Winterslag. De Marokkaanse moslims bidden 5 keer per dag. Limburg telt 15 Marokkaanse moskeeën. Ja, we zijn de eerste erkende moskee hier in Limburg. In onze moskee hier zitten we ongeveer 260 tot 300 leden. We zijn nu al ondertussen met 3 erkende moskeeën in Limburg. Op 1 januari 2014 waren 2068 Limburgers Marokkaan, maar de meeste zijn hier geboren. Op basis van nationaliteit bij de geboorte zijn het er 10.061. Op basis van nationaliteit van de ouders zijn het er 15.629. 80% van de Genkse Marokkanen zijn Berber van afkomst. Dat is zo voor de meeste Limburgse Marokkanen. Berbers leven in de bergen in het noorden en het zuiden van Marokko. Dat wordt nu alweer een onderscheid gemaakt tussen Marokkanen eigenlijk. Want we zijn allemaal Marokkanen. Dat zijn geen Berbers of dit of dat. We zijn hier in België zijn we eerst vooral Belgen. En dan onze afkomst, oké. De oudere moskeebezoekers hier in Winterslag willen het beste voor hun kinderen. Het doet hen pijn dat ze soms het slechte pad opgaan of geen kansen krijgen op de arbeidsmarkt. Eind februari waren bij de VDAB 325 werkloze Marokkanen ingeschreven. Let wel, met de Marokkaanse nationaliteit. Cijfers over Belgen van Marokkaanse afkomst zijn er niet. Vooral, het is een sociaal probleem volgens mij. Het is geen probleem van bevolkingsgroepen. Jongeren die hun plaats niet vinden in de maatschappij, daar heb je overal problemen mee. Het is echt je plaats in de maatschappij krijgen. Eens je dat hebt, dan hoort je er niks meer van. In de Belgische gevangenissen zitten naar schatting 800 à 900 Marokkanen, een cijfer dat daalt. In Hasselt zijn het er 20. Maar als we naar afkomst kijken, loopt het cijfer volgens bronnen in de gevangenis op tot 139, op 538 gedetineerden. Een drietal wordt gelinkt aan terrorisme of de strijd in Syrië. En je kunt dat zelf niet bepalen. Ik heb nooit gedacht van mijn kind zou ooit een Syrië-strijder zijn. En ik denk daar ook niet aan. En ik denk de meeste ouders ook hier niet. Dat is een probleem die wij hier eigenlijk niet echt kennen. Nog een opvallend cijfer. De Marokkaanse Limburgers praten beter Nederlands dan de Turken. 61% van de Marokkanen gebruikt meestal of altijd het Nederlands. Bij de Turken is dat maar 37%. Het percentage dat nooit Nederlands spreekt schommelt rond de 10%. Vooral, ik denk het middelbaar dat heel belangrijk is. Ik denk dat de meeste van de jongeren daar ergens een weg verliezen. En volgens mij heeft het niet te maken met taal. Ik denk dat het onderwijs een manier moet vinden om die groep mee te krijgen. Je werkt hard om hen een mooiere toekomst te bieden, maar als je dan ziet dat het voor u al moeilijk geweest is en dat het voor uw kinderen nog moeilijker zal worden, het is tijd om te reageren eigenlijk.